Voor het Valentijnsdiner hebben we weer drie wijnen geselecteerd. Daarbij beginnen we met deze. Dit is een Moscato del Amore. Genoeg voor twee glaasjes. Het is een zoetige, mousserende wijn en hij past erg goed bij de Sauvignon, bij de oester. De oester is ziltig, er zit zeekraal bij en de Sauvignon is ook gemaakt met deze mooie Moscato del Amore. Daarna komen we bij de Viognier. Serveren we eigenlijk het liefst bij het voorgerecht. Daar zit een steektartaar bij, er zit een pitje in, daar gaat hij mooi tegen. Maar ook bij het vegetarische gerecht, dat is een parelcouscous, past hij gewoon heel mooi bij. Het is een lekkere wijn, hij is vol van smaak. Hij zal het gerecht heel erg goed doen. Daarna komen we bij de Artificial Terra, dit is de Merlot. Deze hebben we geselecteerd voor bij de kabeljauw. De kabeljauw is gemaakt met een druivenmost en er zit een beurre rouge bij. Ook de beurre rouge is met rode wijn, dus daar sluit hij erg mooi bij aan. Proost en een fijne Valentijnsdiner.